آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين الصلاة والسلام عليكم يا أنبياء الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية وابعث مكانا محمودا الذي وعدته وارزقنا الشفاعة يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد سيدي كائنات رسول الله
follow Allah, follow the Prophet, sallallahu alaihi wasallam, and those with authority. Er staat in de edele Koran, volg Allah, volg de profeet sallallahu alaihi wasallam en volg degenen die in autoriteit zijn. New microphone, yes, Bismillah. Allah, Allah. Yes, to follow Allah Almighty, follow the Prophet and those who have authority. Volg Allah, volg de profeet sallallahu alaihi wasallam en volg degenen die in autoriteit zijn. And we are saying الطريقة الصحبة وخير في الجميع. Yes, Tariqa is coming together and association, you can say association, is to be together and khayru fi jamia, and the good, the blessing is lying in the jamaat, in the coming together actually. That is what Sheikh Naksibendi said, the famous word. Sheikh Naksibendi heeft gezegd, onze weg is om samen te komen en om het goed waarbij het samenkomen naar voren te brengen. And Sohbet is coming together, there's many things in it. Many things is in it. Vele dingen zijn verborgen in het samen zijn. Some of the alims or people, they say Sohbet is teaching. They say sommigen zeggen dat Sohbet het onderwijs is van mensen. some they say Sohbet is giving words. Sommigen zeggen dat het is om iets te zeggen. Turkish people say Sohbet, conversation, speaking. Een gesprek, Turkse mensen zeggen dat het een gesprek is. But Sohbet in the original meaning is to be together first. Because it comes from the Arabic word sahaba, to be together, to be companions. To be companions. And if you are companions, there are so many things. There is teaching, of course, there is teaching, but teaching in all kind of aspects. Words, or looking, or from heart to heart, from the master to everything. Yeah? Het originele betekenis van het woord is samenkomen. En dat komt van de Sahaba's. En het is natuurlijk ook zo dat er geleerd wordt en dat er ook transmissie plaatsvindt van hart, tussen leraar en Murid en zoeken. And this meeting is based on, the Sohbet is based on the respect, trust, respect and love. De Sohbet is het samenkomen is gebaseerd op vertrouwen, respect en liefde. Yes. The companions were the companions because they trusted in Rasulullah. De metgezellen waren de metgezellen omdat zij hun vertrouwen hadden gelegd in Rasulullah. Because they knew that he wasn't cheating. Omdat zij wisten dat hij hen niet bedroog. Never anyone saw him lying or hear him lying. Never. Niemand heeft hem ooit horen of zien liegen. On the contrary, everyone was witnessing that every time he was keeping his promise. In tegenstelling zelfs, hij hield altijd zijn beloften.
And they loved him. They respected him. It was a minimum, but they loved him. Ze hadden hem lief en ze respecteerden hem, maar bovendien, ze hadden hem zielsveel lief. They loved him. And that is the basic of to be together, so association. En dat is de basis van het samen zijn. This is the month, holy month. Deze heilige maand of Raja. Of Rajab. Yes. And Allah Himself, He liked to call it my month. He said. Muhammad informed us that this is the month of Allah, Shahrullah. Mohammed heeft ons geïnformeerd dat dit de maand is van Allah subhanahu wa ta'ala zelf. And that means it's the most honored month, very honored month. If Allah says it's my month, als Allah zegt dat het zijn maand is, dan is het de meest geëerde maand. And I open all the doors for my servants in that month. Because it's my month. I am the host of this month. En ik open de deuren voor mijn dienaar. Ik open alle deuren voor mijn dienaar omdat het mijn maand is. So he opens all the doors. Hij opent alle deuren. And he has endless doors of mercy. En hij heeft onnoemelijk veel deuren vol met rahma. And he is saying in the famous saying, what he says, my servant, the heart of my servant is between in this month is between my mercy and my grace. My mercy and my grace. In deze maand, de hart van mijn dienaar is tussen mijn compassie en mijn barmhartigheid. Yes. So we have to look for it. May Allah open for us the right understanding. Amen. Zo moeten we naar op zoek en laat Allah ons de juiste begrip hiervoor hebben. The right understanding to look for the doors and look for this mercy and look for His generosity. Dat we zoeken naar zijn gulheid en dat wij zoeken naar zijn vele deuren. It's completely open in this month especially. It's always open, but in this month Allah likes to have a season. He says this is a season. I decide to make it a season for more rahmah, more special things, very special, more and more. As much as you can take. Alle deuren zijn natuurlijk open, maar in deze maand is het seizoen dat de deuren nog meer openstaan. I may change you. You are sleeping. Allah kan je veranderen, zelfs als je slaapt. Slaap lekker. Sleep wel. But wake up sometimes. Yes. I change you. He is saying the way to come to me is that you have to change. Because you cannot, being a wood block, move to my region, he's saying. So I change you. De weg om naar mij te komen is om te veranderen. Wees geen houtblok, maar veranderen. I change you. Allah And verandert. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he said everything. There is nothing which he didn't say. Profeet Mohammed heeft alles gezegd, hij heeft niks achtergelaten. Nix. He said everything. In the Hadith al-Qudsi, he's speaking from Allah Almighty with his tongue. Always he speaks with his tongue, but he says in the first verse, he says, I, Allah. In de Hadith Qudsi spreekt Mohammed sallallahu alaihi wasallam
voor Allah zelf. I love it. The thing I love most, Allah says, and that hadith of Grote, the thing I love most from my servant is when he is doing what I ordered him to do. Hetgene wat Allah lief heeft, het meest is als zijn dienaar doet wat hij hem heeft opgedragen. Prescribed things in the Islam. De voorgedragen He's doing it because I did it, I said to him, I prescribed it. He's doing for that motivation, I love it. Hij doet ze omdat ze zijn opgedragen en daarom houdt Allah van je. Yes, most. Then my servant, he comes more with voluntary deeds. He comes with seeking special things. More. Dan komt de dienaar en die doet meer dingen, vrijwillige dingen. Helemaal zie. There is more. Servant is asking. The lover is asking. Is there more? De liefhebber vraagt meer. Hij wil meer doen. And he is doing more to look for the love of his Lord. Doing. Hij doet meer. Not finishing. Always continue. Until Allah says, until I love him. En hij blijft doorgaan totdat Allah hem lief heeft. And when I love him, he says, I am the light of his eye, I am. En als Allah hem lief heeft, dan is hij het licht in zijn ogen. I am his ear. Dan is Allah zijn gehoor. I am his tongue. Dan is Allah zijn tong. I am his hand. Zijn handen. I am his feet. En zijn voeten. I am. What's the meaning? Ik ben. Wat betekent dit? Oh Muslim, mu'min, muhsin. What is the meaning? If he is becoming your eyesight, what is this? What is it? It's only a fairy tale? Als hij je zicht wordt, wat betekent dit? Is dit een sprookje? He becomes your ear. What is this? Anybody knows? Hij wordt je gehoor. Your tongue. There is something that you don't know. You have no idea. No imagination. We don't have one. We, immortal. Maybe some of you don't know. Dit is iets wat je niet weet, je kan het niet begrijpen. No, it's something else. You have to change. You change. You have a new consciousness. Don't stay in your old consciousness. Changing means to change your consciousness. Je moet veranderen, je bewustzijn moet veranderen. The consciousness of your material daily world, crazy world, mad world, this world. Je bewustzijn van het dagelijkse leven, deze madness. Madness. You have to change it. To be ready. Be ready. To have something completely new. Je moet veranderen en klaar zijn om iets nieuws te doen. Like a newborn, you don't know it. Zoals een pasgeboren, je weet niks. For that, you have to die. Voor dat moet je eerst doodgaan. You have to die. You have to die for that. And there is some of the meaning of the Prophet's famous saying, sallallahu alayhi wa sallam, die before you die. Dat is een van de belangrijke gezegden, doodgaan voordat je doodgaat. Van het tweede Means give up your will. Give up your will. Don't insist on your will, but leave the will of Allah Almighty to work in you and work everywhere. Het opgeven van je eigen wil en de wil van alles genomen te adopteren. Yeah. There is a way of ihsan. Ihsan. This, that it becomes your eyesight, your ear and your tongue, there is a way of ihsan. Ihsan, no? Als hij je tong hoort en je gehoor hoort, dat betekent ihsan. The alims, they agree, all of them, that ihsan is the basic of tasawwuf. De
geleerden zijn het erover eens dat ihsan de basis is van tasawwuf. Tasawwuf, Sufism, Tasawwuf. Soefisme is Ihsan, that is the basic. Jibril alayhi salam, Gabriel, de aartsengel Gabriel came down himself, sent by Allah, he came down. kwam zelf naar beneden. And you sit with the Prophet, everyone knows this. There's not one person who doesn't know that story. But nobody is acting according to this. No, nobody. Gestuurd door Allah. Iedereen kent deze hadith. Maar niemand brengt dit ook in zijn eigen The gedrag. shame on Muslims. Very shameful. Very shameful. One of the most famous stories and reports from the Prophet ﷺ, it coming through the Prophet Muhammad ﷺ, coming in Islam, and nobody listens to it, nobody acting to it. Er is schandelijk voor ons moslims dat we er niet op gaan werken. Yes. Dat we niet doen wat er ons is opgedragen in het islam. He came down, he sat in the Prophet, he came down like this. Nobody knew him, he was beautiful appearance, no traces of journey, he has nothing, no, just coming like this. Hij kwam als een persoon, hij was erg mooi gekleed, er waren geen sporen van reizen op hem af te geven. Sitting in front of the Prophet and he's asking what is Islam? Hij zat voor de profeet sallallahu alaihi wasallam en hij vroeg de profeet, wat is islam? And Prophet said Islam is praying and making shahada and zakat and fasting and hajj. 5 pillars. He said yes, that's right. En de profeet sallallahu alaihi wasallam zei, islam is het hebben van geloof, het gebed verrichten, zakat geven, hajj en ramadan. And then he said, what is it? What is iman? What is iman? Toen vroeg hij, wat is iman? Iman is to believe in, Prophet said, Iman is to believe in Allah, and the day, in the angels, in the books, in the prophets, in the day of judgment, and that Allah created good and evil and good, both. Hij vroeg wat is iman en de profeet sallallahu alaihi wasallam zei, het is geloof in de boeken, in de profeten, in de engelen, Yom Kiyama en alles wat goed en slecht is zal voorbestemd. En alles goed van Allah. Yes, the good and the bad. And then he said, what is ihsan, ya Rasulullah? What is ihsan? Toen vroeg hij, wat is ihsan? Ja, Rasulullah. And he said, sallallahu alayhi wa sallam, ihsan is to do something that you see Allah in front of you. Ihsan The action. is als je iets doet, het is alsof je alles vanuit Allah zelf ziet. And if you don't see him, to know that he sees you. En als jij hem niet ziet, weet dan in ieder geval dat hij je wel altijd ziet. That is ihsan. Dat is ihsan. And the human being, we are weak persons, weak people, weak We zijn zwakke servants. mensen, zwakke dienaren. And we are material, very material. We zijn echt materieel. And we are, the Muslims, normally they stick only to Islam. If you ask them what is your religion, they say Islam. They say. But, yes, Als je vraagt van de mensen wat is jullie religie, dan zeggen ze alleen islam. and then they finish. En dan is het klaar. But after he left, after that third question, the Jibril, he left. Maar na de derde vraag ging Gabriel weg. And Prophet was asking Sayyidina Omar, De profeet vroeg Omar. radiyallahu anhu, do you know who that was? Toen vroeg hij, weet je wie dat was? Sayyidina Omar says, no, you know better, Allah knows better, you know better. Omar zei, Allah en u weten het beter. Then the Prophet said, this was Jibril, alayhi salam, to teach you your religion. En toen zei de profeet sallallahu alaihi wasallam, dit was Gabriel alayhi salam. En hij kwam hier om jullie de religie te onderwijzen. He said that or not? To teach you your religion. What is your religion? Only Islam? No. Islam, Iman and Ihsan. 3. Subhanallah.
to teach you your religion. Jibreel came down, oh Muslims, where are you? Gabriel kwam zelf naar beneden om ons 3 dingen te leren: islam, iman en ihsan. Was it Sufism? Why Tariqa? Why Sufism? Tasawwuf was not in the time of the Prophet, no. Waarom Soefisme? Wat is tasawwuf? Dat was niet in de tijd van de profeet. Ya Allah, send down some mind, mukh, aql. Ja Allah, breng wat verstand naar beneden. In the time of the Prophet, Sufism was a state of being. Because Sufism is to admit your life and everything what you have to Allah Almighty, to your Lord. That is Sufism. In de tijd van de profeet was Soefisme totaal geïmplementeerd. Was volledig bewust. That is Sufism. To admit everything what you have to Allah Almighty and to the Prophet. En alles wat iedereen had, legden ze voor aan Allah subhanahu wa ta'ala. And the companions, they did that. They did it. De metgezellen deden dat allemaal. It was standard. Everyone did that. Iedereen deed dat, standaard. And 15 years after the Prophet also, same, was still. 50 jaar na de profeet was het nog steeds. 100 years started to go division. Na 100 jaar kwamen er splitsingen. 100 years, the word Sufi appears the first time. Na 100 jaar kwam voor het eerst het woord Soefisme. Hassan al-Basri from Baghdad, Waliullah Hassan al-Basri, he mentioned the word Sufi the first time in Baghdad, 100 years after the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hassan al-Basri heeft het voor het eerst genoemd 100 jaar na de profeet sallallahu alaihi wasallam. The Sufi was that one who kept the way, who kept this way of giving everything to his Lord. He kept it. And other people, they were already starting to like the word again. They get the liking for the word, the desires for the sturdy word, they get it. And the Sufi said, no. Prophet Muhammad, Sunnah of the Prophet, everything for Allah. De Soefis waren diegenen die alles lieten voor de profeet en Allah subhanahu wa ta'ala. En terwijl anderen voor wereldse dingen verlangen kregen. Then the name came, Sufi. En toen kwam de naam Soefi. Many names we have today which were not in the Prophet time in his time. No, of course. Heel veel namen die we nu gebruiken waren niet tijdens de... Tafsir, you had no tafsir in the time of the Prophet. Tafsir, no, you didn't have the Prophet. Today it's a faculty in the Islamic knowledge. Tafsir, for instance, or Ilm al-Hadith. That was not in the time of the Prophet. There was Ilm al-Hadith in the time of the Prophet? No, after the Prophet. That is okay. Er was geen wetenschap van overleveringen van de profeet, omdat de overleveringen direct kwamen. It's a professional expression, professional bezeichnung, professional... Aanduiding. Huh? Aanduiding. Aanduiding. Meaning. Ja, of mening. Ja. Yes, meaning. Professional word for something, professional, you know. That is halal. MashaAllah. Het is de definitie voor een bepaald onderwerp. Het is iets professioneels. Yes. So, we have to look for that. You must have Islam, you must have Iman. Islam you can measure, that is easy for us. Yeah? Everyone, that is why everyone says, yeah, I'm a Muslim. 5 times praying, 1, 2, 3, 4, if you can count, 5. I'm also counting, and I pray 3 or 4 rakats now, I don't know. Ya Allah. Yeah, slowly. We moeten er maar op zoek gaan naar islam, iman en ihsan. Alleen islam is voor ons makkelijk omdat we alles kunnen tellen. 5 keer per dag bidden, hoeveel rakat. We can measure, Islam you can measure. Hajj, 2.5% zakat in the year. In islam kan je alles meten of je hajj hebt gedaan of je 2,5% zakat hebt betaald. You can measure, it's easy. Kan het meten, dus dan is het makkelijk. But Iman, you cannot measure. Maar iman kun je niet meten. Iman you cannot measure. It's a secret between you and your Lord. Het is geheim tussen jou en je Heer. What are you thinking when you pray? Wat denk je als je bidt? I don't know. Ik weet niet. Is my prayer accepted or is it a sin? Actually. Is mijn gebed geaccepteerd of is het een zonde?
I am not sure. I'm sorry. Ik weet niet zeker. You have to be very concentrated. Do you turn yourself, your heart to your Lord? Je moet erg geconcentreerd zijn. Is jouw hart echt bij je Heer? Or you use the time and say, I'm praying now. My wife is always talking to me. Now she cannot talk to me. I am praying. I can now think about my business. Because she's not disturbing me. I am praying. Allah. Very good. How much is it? 150 euros. Like that? Of gebruik je de tijd om eventueel de rust te hebben van je vrouw bijvoorbeeld en ga je dan over je eigen zaken nadenken? What I have to do after this prayer? Oh, I have to go there. Wat moet ik doen na het gebed? Oh, ik moet daarheen. I don't know. We don't know. You know. Your Lord knows. Jullie weten het What is your state? You cannot measure. It's not outside. But some people, they know. Yes. Even a believer, you must be careful. It's written in the Quran. A believer, he may look at you, he may know what is in your heart. Not the wali, the saint, the prophet. No, the believer. Because a believer, he has light. Iman is light. Iman, you can measure in one way. Not outside measuring, but inside measuring. If you love your brother as you love yourself, if you wish for him what you wish for yourself, then you have Iman. Otherwise you don't have Iman. Iman kan je bij jezelf meten, als je weet dat je voor je broer hetzelfde wenst als wat je voor jezelf wenst. Is it? Yes. Such a man who has such an Iman, he looks at someone, he knows what is in his heart. En een echte gelovige die kan zien bij een ander of hij iman heeft in zijn hart. There was in Baghdad at the same time, like Hassan Basri. There was a man, he was a famous saint. Er was een man in Baghdad, hij was een heilige. And sometimes he was praying in Imam also in that mosque, but everyone respected him and loved him. Soms was hij imam in die moskee. One day he came late to the mosque, to the prayer. Just coming praying. The Imam started already. We dachten, kwam hij te laat en die imam was al aan het bidden. He said in the last row he's staying. Zij sloot achteraan aan. And the Imam he's starting the Faried of Juma. Bismillahirrahmanirrahim. Then from the back, Moo. En die imam die startte. Everyone was shocked. Die man startte het gebed, het vakgebed voor Juma. En toen deed de heilige in de achterste rij. Maakte Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Everyone is terrified. Third time he starts. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmi. Moo. Third time. That's saint. 3 times he makes moo, like a cow. 3 keer maakte de heilige een geluid als een koe. Then he finished the prayer, the Imam. After the prayer, everyone want to kill that. They want to kill him. En na het gebed wilde iedereen de heilige. In the whole Juma, that idiot, he is making 3 times moo. Daar is de heilige Juma, maakt hij 3 keer. He can't be a saint. We have to kill him. Punish him. Hij kan geen heilige zijn. They run to him. What is wrong with you? What are you doing? Our prayers. Wat is er mis met jou? Je verpest. Sultan here, everyone. Main mosque. He said, I follow the Imam. Hij zei, het enige wat ik doe is, ik volg de imam. I followed him completely. It is hard to follow the Imam. You have to follow him. Hij zei, ik heb compleet die imam gevolgd. Het is vaak om hem helemaal te volgen, dus dat heb ik gedaan. The Imam said, you are saint.
Ask him. I don't know what you ask the imam. Vraag het zelf maar aan de imam. Wat hij dacht. They went to the imam. They said, "Oh imam, what happened?" Ze gingen naar de imam en ze vroegen wat is er gebeurd imam. And he said, yes. When I was starting the prayer, and I said, Bismillahirrahmanirrahim, it came to my mind that after the prayer I have to go to that village to buy the cow. De imam die zei, ja, dat is goed. Ik dacht tijdens het gebed, tijdens Bismillahirrahmanirrahim, dat ik na het gebed daar naartoe moest om een koe te kopen. To buy that cow. Then I started again because he said no, and when I said Ar-Rahman Ar-Rahim the second time, I was thinking they have black and brown. Which one is better? For the second time. Bij Ar-Rahman Ar-Rahim zat ik erover te denken of je nou een bruine moest kopen of een zwarte koe moest kopen. And the third time when I said Maliki Yawmiddin, he said no, that was, I was deciding not to pay more than 150 dinars. En bij Maliki Yawmiddin had ik beslist dat ik niet meer dan 150 dinar wilde betalen. It happened. I'm sorry, but that is what came to my mind. Dat is het weer spijt me. You have to be careful. The believer, he may know. Dus je moet voorzichtig zijn. Een gelovige kan het weten. He knows what you cannot measure what is happening in your concentration, in your love, in your respect, in your intimate situation, in your niyat towards your Lord. In een intieme situatie met de Heer moet je goed denken wat je intentie is. And ihsan also you cannot measure it. Ik kan je ook niet weten. Ihsan, one aspect of ihsan is, there are so many aspects, endless aspects, but one of them is written in the Quran. Holy Quran. Er zijn talloze aspecten van ihsan, maar er is over enkele geschreven in de Koran. Yes, there is that Allah says we make no difference between the human beings, no? No. Allah zegt, je maakt geen verschil tussen de mensen. Everyone human being. Everyone the same. Iedereen is hetzelfde. Except in one thing. Behalve in één ding. And that is makhafatullah. Taqwa. Dat is godsbewustzijn. Taqwa. Taqwa. Fear of God. Godsvrees. Fear of Allah. There is a difference between human beings. Otherwise it's no difference. Only that. Daarin verschillen. Dat is het enige waar we... And fear of God means to know God. If you know Him, you fear Him. Godsvrees is om je Heer te kennen, want als je Heer kent, dan vrees je hem. And knowing means to see Him or to know that He sees you. There is degrees. En weten is dus weten dat jij, als jij hem niet ziet, dat hij jou altijd ziet. There is degrees and difference between human beings. En daar zijn verschillende stadia in. That is the only. Verschillende stadia tussen mensen. So we have to find teachers. We are in need of teachers. Daarom hebben we behoefte aan onderwijzers. Who bring about the changes within us. Otherwise we say the same. There's no development. There's nothing. Aan leraren die ons helpen veranderen. Except we find those teachers, those doctors, teachers, how we can say, doctor of hearts. Behalve als we deze dokters van onze harten vinden. Who educate our egos. Maar is het onderwijs ook onze ego's. Yes. To find them, to change, to bring about the change within us. There's a change. Zoek ze zodat je van binnen kan veranderen. And the Prophet said that in the end time, in the Akhir Zaman, In het einde der tijden heeft Christus al zo gezegd. He said that there will be no teachers anymore. Hij zei dat er geen leraren meer zullen zijn. Geen echte leraren. Allah takes away the knowledge from this world. Allah haalt de kennis van deze wereld weg. Means He takes away the alims, the real alims from this world. He takes them away. Hij haalt de echte geleerden weg uit deze wereld. And there will be alims, so-called alims. They say they are alims. Some teachers, they speak something but they don't know Er zullen geleerden zijn die what they are zeggen, talking. maar ze weten niet waar ze het over hebben. And they are misguiding the people. En ze zullen de mensen misleiden. That is this time. Akhir Zaman. This time. Dit is deze tijd. We have to find a trustworthy teacher. We
moeten vertrouwelijk met mensen kunnen vinden die te vertrouwen zijn. Om te volgen. They want to make azan? Okay, no problem. You can continue or finish it after. No, we are. You can conclude. We are just finishing this. And because it's time for prayer. Dus tijd voor mogelijk. And we have to look for teachers. We moeten op zoek gaan naar leraren. If you have a teacher from Ihsan, from the highest level, Als je leraar hebt die ihsan bijbrengt, you have all the teachings which you need. heb je alle dingen die je moet leren, die krijg je dan. Because that teacher, he knows Ihsan, the one who knows Ihsan, he knows also Iman and he knows Islam. Degene die ihsan kent en weet, moet ook islam en iman kunnen en hebben. That is the reason. And nobody can say we don't need that Ihsan. We need it. Jibreel himself, he said you need it. Otherwise you are you're not complete, you are not perfect. Niemand kan zeggen dat we geen ihsan nodig hebben, omdat Gabriel alayhissalam gezegd heeft dat we het nodig hebben. That means you need tariqat. Tariqat is a must. Not I like to. No, it's a must. Je hebt het nodig en een tariqa is een must om te hebben. You have to look for someone who is teaching you. Je moet naar iemand op zoek gaan die het leert. And now, this is the time that is preparing Mehdi alayhi salam for Mehdi. In deze tijd moeten we ons voorbereiden op de komst van Imam Mehdi. He's coming from the family of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Van de familie van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. And he will clean, he will, with the miraculous power of Allah Almighty, he will have the permission to use it. Hij zal de permissie hebben om alles weer schoon te maken van alles van het heen. And that will clean this world. Hij zal deze weer schoonmaken. Yes. And we are in preparation. In the time of preparation for this, very near. We zijn in de voorbereidingstijd. So we are not insisting on tariqat, Qadiriyya, Nabladiyya, this one, Naqshbandi, this one. This is not important. Maakt niet uit, Qadiriyya, Naqshbandiyya, als je maar bij een tariqa zit. Important is it to be Rabbaniya, to be of your Lord, to be a servant of your Lord. Het is belangrijk dat je een dienaar bent van jouw Heer. Yes, the names are not important. The names, they're not important. De namen maken het uit. Everyone is a servant of his Lord. Als je maar een echte dienaar bent van jouw Heer. And everyone, he has to listen to what the Prophet ﷺ said and what Jibreel was teaching to us. En iedereen moet luisteren naar wat de profeet sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd en wat Gabriel alayhissalam ons heeft proberen te leren. To perfect your way with Islam, with Iman and Ihsan. Om je te perfectioneren met islam, iman en ihsan. And to get change within yourself. En veranderen van binnen. Yes. To see something which you never saw before. Om iets te zien wat je nog nooit hebt gezien. Like before you were born. Zoals voordat je geboren was. Or after you die, you see something which you never can imagine. Paradise is undescribable. Paradijs is onbeschrijfelijk. Als je doodgaat, weet je niet hoe het eruit ziet. And to be with your Lord in this life is undescribable. En om met je Heer te zijn in deze tijd is onbeschrijfelijk. What is the meaning of this? If He is your eye, your ear and your hand, it's meaning you have the consciousness of Tawheed. Wat betekent dit als Hij jouw gezicht zal worden, als jou gehoord? Dat betekent een implementatie van Tawheed. Perfect unity. Perfecte eenheid. Allah is promising this to His servant. Allah belooft dit aan zijn dienaren. If they like, if they do, if they make it. Als zij van hem houden en als zij vrijwillige dingen doen. May Allah help us, inshallah. Amen. To use this time in Rajab. Now we have 15 of Rajab today. Inshallah, 15 more days. Use it. Say a lot of time. Our Shaykh is saying, say Astaghfirullah. A lot of time.
Yeah, to come back to Allah. Laat ons zoveel astaghfirullah zeggen. Of vergeving vragen aan onze Heer. Het is de 15e van de Rajab. We hebben nog 15 dagen over. If you start to say astaghfirullah today and you never finish until Yom Kippur, it's not enough. Start met vergeving vragen aan jouw Heer. It's not enough. Het is niet genoeg, al doe je het tot aan Yom Kippur. If you say Alhamdulillah, thank you, oh my Lord, you start now and not finishing up to Yom Kippur, it's not enough. Alle lof en dank zeggen vanaf nu tot aan Yom Kippur, het is nog niet genoeg No. om jou Heer werkelijk te danken. It's impossible. Je kan hem nooit prijzen en lofprijzen zoals hij verdient lofprijs te worden. Say it, make it. Zeg het, probeer. So Allah opens the door. Alles over de deuren openen. You are between His mercy and between His generosity. Between His mercy and His grace. Between that. Je bent tussen zijn barmhartigheid en tussen zijn gulheid. Alhamdulillah. There is a reason to be happy. And there's reason to be happy. There's so good news. So good news. Eindeloze reden om blij te zijn. Use it. Use it. Our Sheikh says, use it. Be courageous. Be happy. Make good things. Go in front. Don't be depressive. No need for depression. Gebruik het, wees moedig. Er is geen behoefte aan depressie. Er is genoeg om blij te zijn. Take your heart to your Lord and forget this world. Breng jouw hart naar jouw Heer. Allah looks Vergeet for deze wereld. Allah looks for you. May Allah bless the Prophet sallallahu alaihi wasallam and his honorable Sahabas radiallahu anhum and his wives, children, his family, and awliya kiram, the saints, our Sheikh, and the Sheikh of all tarikats, all of them the awliya. Bless them, bless the Muslims and the believers and the good people who are coming to the door of our Lord. Inshallah. Habibika, bi hurmati Mashaykhina, bi hurmati Sayyid Fatiha.